Ja, lieve, dus kaart op het Gelderplein. Gevraagd natuurlijk af hoe je zit. Ik heb vandaag niet zo ver over de fietsen gereden dan aan mijn arm is vergroot. Maar hier zijn de min 70 jaar geworden. Dat is een hele leeftijd. En dan zullen we ook op Aatjersdag niet komen. Kom ik eens met kijken even dat het is. Het Gelderplein natuurlijk in Lin. De spinnen hangen hier bevroren aan de boom. Het werd hier vanavond, gaat hoor. Zo, hier moet er voorzien op nummer 35 voor bij vandaag de fly niet van Bekker Anne Bios. Want de dochter die werkt bij Bekker Dieteren in Maasbrach en die heeft dus de fly metgegeven. We moeten bij Jan en Corrie Brouwers zijn. Zie je goed? Is hij immers jeurig? Is Jan ook toe, joh? Ja, Jan is ook toe. Dan kom maar even met de fly binnen. Kom binnen. Aha. Hi. Hoi. Jazeker. Goeiedag. Goeiedag Jan. Goeiedag. Proficiat namens TV11. Ja, dankjewel. En we zijn uitgenodigd door, hier staat er al, hè, de geheime man. Oeh, de geheime man. Wie vult het? Ja. Jij zal een beetje op Methuselem aan, zeggen ze dan. Hè? Ja? Nee, nog niet. Nee, hè. nog niet. Nog Hè. niet, We hè. willen nog zo jong en alles. Oh, Hè. joh. Ja, wat hebben we gisteren nog gezien? Hè? Ja, zeg, dat is nog niet lang geleden. Hè? Nee, maar toen wist ik het niet en dan wist je het ook niet. Nee, dat wist dat nog niet. Nee, ik wist niet naar weer, maar. Ja. Ja, de laatste dagen van het jaar zijn Ja. verjaardag. Dat is natuurlijk op zich al heel bijzonder. En is dat fijn op zo'n dag jarig te zien? Ja, het is wel fijn. Maar ja, we gingen zelf ook ergens een keer, s'avonds een keer weg. Hè. Maar ja, dat is zo. En meestal blijft dan niet volk hangen. En dan Nou, hoor je als jullie vrienden, met- hoor je vrienden hoor. Hè. Maar je is zeker gezellig met de familie. Wel. Uiteraard, ja. Maar ja, niet allemaal, hè. Die willen zelf ook. Ja, die willen zelf ook stappen. Hè. Ja, die willen zelf ook opstappen. Hè. Het was geen idee, stel ik even voor aan de kijkers van TV11. Hoi, ik ben Jannek. Ja. En ik heb dit geregeld omdat mijn opa 70 werd. En dat werd ze maar één keer. Ja, het zal zo raar zijn als het 2 keer 70 jaar. Ja. Maar dat werd toch veel lager, dat werd hoger dan 6. Jazeker. Zo gezegd, een lekker stukje fly erbij. Veel keer hebben dat vier ook een keer bij jeugd op het feest komen of egal welke gelegenheid. Dan komen we heel geer voorbij. Dus heel even bellen of mailen naar TV11 0475 35001 en dan zijn we ons beslist bij jeugd toestruk. Jan, ik wens je nog een hartstikke en fijne verjaardag en een veel jaren. En dan zijn we ons beslist, misschien het volgende jaar of het jaar erop weer terug. 1 april. 1 april zijn we, oh ja, 1 april zijn we terug. Dat klopt helemaal. Dat hoop ik toch. Hè. Ja. 1 april, het is natuurlijk een gekke dag, maar 1 april gaat Jan Bios in de studio vieren. Vieren voor 140 jaar. Oh, dat is een hele leeftijd. Ja, viert weer samen, dat vonden we niks aan.